Farien? Nee. Ja. Goedemorgen. Het is heel petit, maar ik zit vol adrenaline. Want ik ga een Joetwerprijs. Ik heb er heel erg zin in. Maar ik vind het spannend. Ten eerste omdat het natuurlijk nog oors is, want ik ga net alleen nog op reis. En ten tweede omdat er een bak vol sneeuw buiten loopt. Dus uit hem breng ons. We hebben 3 uur nemen om de Schiphol te gaan. Want juist er weer een chaos en heel zijn diekenlijn eruit. Dus een pak sneeuw en ijzel. Dus de eerste uitdaging is op tijd op Schiphol komen. De tweede uitdaging is als eerste in de rij. Want wij willen stoel voor in het vliegtuig. Want we hebben een hele snelle oerstap. En we zijn 8 uur, echt letterlijk 8 uur bezig geweest om het proberen te reserveren en bellen en chatten en werkcontact. Maar het mocht net baten. De contactgegevens weer verkeerd invoerd of iets. Dus we hebben geen stoel reserveren kennen, we hebben binnen net incheckt. Dus wij willen eerst in de rij, zodat we zo hup ook uit dat vliegtuig kennen. En we hopen dus ik net op vertraging van het vliegtuig. We hopen op de positieve, we zijn mooi op tijd. Alles gaat soepel en flowend. We komen op tijd op Schiphol, op tijd in India. En in India moeten we dus oerstappen. De eerste stap is klaar. We zijn aangekomen op Schiphol. We hebben vertraging. Het ging al zo mooi vanmorgen. We hebben net vertraging omdat we net vliegen kennen. Omdat er sneeuw is. Maar het schoonmaakteam weet er nog net. En we zit net goed op het filmpje. Maar op die vleugel loopt een hele bad sneeuw. En dan met een speciaal schoonmaakteam wezen. Die is daar ik bezig. Dan ben ze alles aan het afspelen. En daar moesten we wachten. Dus we zijn ondertussen een jaar verder. Ze hopen dat we een kwartier 20 minuten boorden kennen. Maar de kans dat wij ons volgende vlucht heli is heel iets. 14 in de dag. En dan weer een hele vluchtmeester die samen is wachten om een vervangende vlucht. Holy moly. We zijn eindelijk in de bus. We zijn in India aangekomen. En het heeft echt, hoe lang duurt? 2-3 uur. En die één grote chaos, typisch India. Er staan niet één, nou net een rij, maar gewoon één vracht van mensen. Die alle terug één iets te werken met. En niemand komt terug. Want je moet dan naar die andere rij en dan naar die rij en die rij. En die zou met zijn stempel hebben, maar daar bij die man zijn stempel zou het daar hebben. Nou echt. En al je Nederlanders in de rij, de meesten, die georganiseerd binnen, die orde willen. Dus het is niet uit frustratie, lilkus en irritatie. Maar nou eindelijk zitten we in een bus op naar het vliegtuig. En dan hier op de Bangkok. Rink, hoe vind je die eerste Thaise maaltijd? Ja. Ik ben even on tour in de trein en hij krijgt even een tussenstop. De ramen ben ik gewoon open en dit is het restaurant. We waren nog verwelkomd. We komen terug een paar. Ik zal even in de keuken zitten. We komen terug een paar wagons. Dat ze alweer zitten de hele nacht. Dat is ik wel heel heftig. En je wordt het kleermaken. Haha. Nou, het roept hier net heel fris. Ondanks het eten vol, maar de wc zit direct vlak naast. En we waren al uitnodigen om een biertje te doen. Dus dat doen we maar. Proost op het eerste dag. Even de reis inluiden, mooi een biertje. Ja, 0.0, want daar hier is het net los. En we zoeken die spultje van. Maar het waardje zo hut met het raam hier, dat de kaan, die wapperjoer al in. Het is een bultige baal, maar het is de charme van de nachtrooi, of net niet. Je moet er wel op denken. Doe de reis. Wow, die. Dat is een buurtwaaier. Holy crap. Dat is buurtsammer. Holy moly. Die bal hier. Lekker slaapwijf. Nou, ik eigenlijk wel. Ik vind crack op die slieper. Ik ken hem wel snel bij de maatjes. Overhaast. Ik vind niks aan de opleiding. Nee. We zijn in Chiang Mai, omkwam van de morgen met de trein.
Nou, een uurtje even de binnenstad in en dan geven we maar de bus het favoriete ritje naar Pai. Rink zit even bij zijn collega's. Een beetje mooi aan het werk binnen. Met de elektriciteit. Ja, die blauw maar dan de bruin. En die met op zwaar. Ja. Welkom in Pai, Rink. Dus de beste vrouw keepert een visk. Even wegen, maar de vis giet levend mooi. Dat vind ik wel bijzonder. Dat zie ik net toch namelijk. Dat poetsje zit nog ver, dus hij kan net echt mee bewegen. Maar deze die leven nog wel. En het bad werd correct vult volgens mij, dus het is nog een beetje vol. Ja, ze kunnen in principe zwemmen, hier. Als ze kiezen, toch fabriek beneden. Nou, dan giet het levende visje. Die laat je op pannen. We zijn hier op het Memorial Bridge bij Pai. Met prachtig uitzicht en zo. En de plankjes tussen droog. We rinken ze even in. Hier en daar zou Rinko, jij mag kan dit net even beter onderhouden worden, want hier is het naai. Maar hier en daar is het gewoon echt verrot. Dus ik zou kijk, Rink, die maar de kruisjes, die moeten net op rennen, want die moet dus vervangen worden. Die ben gewoon hartstikke geer. Zo Rink, oké, dus jouw kruisje is een landmijn. Nou, daar wordt deze kant niet op rennen. Want het binnen alle kruisjes. Oké, een raadsel. Hoe ziet een baardig eruit die zwart is en een hoenekop heeft? Zo. Jongens, dit is toch al de verschorendst. Wat een grauw opblaasd beest. Ik denk dat deze hoen het meeste eten krijgt van ongeveer 300 pijzen hoen, want de meeste met broert meer. Hij is nu op dieet en hij kan ik haast net bewegen, maar hij is allerverskorendst. Joen, zullen wij even naar je hapjes doen op de food market? Dit is de eerste. Een chicken op een lemongrass. Doe eens een hapje, wat vind je ervan? Ik zelf. Lekker. Op naar de volgende. Oeh, hij is pittig. Oh my goodness. Oké, deze is voor Rink. Deze volgende hapjes worden sushi. Rink zult er een wat smaakjes uit, chickie. Ik hoop dat het in ieder geval zonder chili is. Want mijn bek baant verschrikkelijk. Ik zit helemaal in de fik. Dat is net grappig, Rink. En dus het volgende hapje is worst op een stokje. Heel goed. สวัสดีครับลูกค้าเรียกบอกนะครับขอบคุณครับสแกนเนาะได้ครับขอบคุณเดียวนะครับสแกนได้เลยครับลูกค้าสแกนด้านหน้าได้เลยนะครับ Rink, wat best moet eten? Een hele grote kipnugget. Mijn bonken. Rink, wat eten we goed? Zo'n koude hen mij almachtig grote bonken mee. Ja jongens, serieus. Sans satétie, maar hin, er zitten bonken in. Hoe dan? Nou, ik ben benieuwd hoe het vindt om het eerst een verse kokosnoot te drinken en naast te eten. Aangezien het als uit een flesje net zo lekker vond. Maar dit is verser als dit ken het. Is wel lekker hè? Ja. Vers van de pers. Nou, dit vind ik dan wel weer heel leuk. Ik heb een safran in Pai. Maar de merk heeft zich uitbreiden met traditionele kleren. En deze vrouw heeft bijvoorbeeld hele felle kleurtjes. Ja, geweldige muziek hebben we hierbij. Maar de traditionele kleren zijn heel gekleurd. Glitters, glimspul. Heel leuk. Deze rockneck alweer. Alweer in kleurtjes. En die groepen die kom je nog steeds bij in om spul te hellen. Maar die herinneren ze heel mooi en gekleurd altijd bij. En die wennen gewoon, volgens mij als een stam in de bergen. En die kom je dus wel op de waas. Maar ik zie daar zit ik weer een peer. Bovenop hele felle kleurtjes die vooral. En dat vind ik best wel heel vet. Dat is ook nog steeds terugbestied. En hier ik lekker glitterban. Alles is maar glitters. Dit is voor op een hol. Heel cool. Leuk. Hier kinderen net zien. En vooral, ik hou van die leuke kleurtjes alweer. Als ik mezelf net
hier nog in rin. Maar ik hou wel van PS, maar dan weer mooi fluorescerend oranje erbij. Dus het is net helemaal op camera fluorescerend, maar het is echt fluorescerend. I love it. Nou, we hebben een heel iets jeugdmoment gehad, want we verplaatsen van de oude kamer naar het Golden House. Alleen wel heel dubbel, want we woonden dus eigenlijk, we hier gewoon regeld dat we in een heel luxe mooi huisje komen. Dus voor degene die mij vaker valt te hebben, daar is mijn huis. Dat ik altijd wennen. Nou had ze dus een misverstand gehad en bla bla bla. Diegene die in het grotere huis zit, die bleef toch 4 dagen langer. En het moest dan moeilijk, want ze heeft me Frans beloofd. Dus ze komt heel het belofte net nooit. Maar nog het zo regeld. We hebben het al redelijk oké mee binnen. Dat we dus maandag het wel in. Maar we gaan eerst in een heel iets hutje. Dit is ons hutje. Maar we hebben tenminste ons privé badkamer hier. En gewoon los in het hutje. Want we hier eerst deelde een kamer, zeg maar, in een hok. Dus, en het is gewoon leuk om mijn spullen met te sharen. Want, oh ja, wat heb ik door achterlaten? Een stoel. Een hele doos, een mooi spul. Wat ik hier al verzameld heb. Boaden, een blender, paraplu, nog een helm, van alles nog wat. Nou, laat ik je even zien hoe het huis hier uitziet. Ik heb even een camera oorkant op. Hier is het huisje dus. Dit is dus verandatie. Het is wel even wat anders dan mijn oude huis. En wij komen naar bed. Een tafel volle wetten koken gelukkig. En die fan hebben we nodig, want het is hier verrot koud. En nachts hebben we dus de glasjes dus wel dicht aan. En uiteraard gewoon een simpele badkamer. Mooi douche. En de wc en de room krijgt een mini kakkerlek op de toilet. Maar ja, dat is hier normaal. Dat valt mooi. Alleen nog balen we wel dat we geen koelkast hebben. Maar goed, dan gaat het nog een spul op. En ik zal eens even mooi al het eten wat we terug van de merken hebben. Zet ik er een beetje mootje. Deze auto is knap opladen, maar weet ik hoe vol is die. Oei, hij knapt dik aardig. Dat denk ik. We zitten hier bij een prachtig uitzicht. Echt vet mooi. En wij doen hier even onze eigen cacao ceremonie. En deze keer hier zijn geen cups, maar shots. Dus vraag je het even zien hoe dik het is, Rink. Dit er dus. En hoe brood het? Ja, heerlijk. Heel sterk. We brood het nooit. Is het heel sterk? Ja. Ik denk iets van pepernut. Dus, Ja, toch te kijk. Iets van chocola, mooie kruidkoek of zo. Oké, nou, ik wens jullie een hele fijne ceremonie. Let de kou zien werk met van. Het is jongens en wij zijn koes, hè? Maar ik zal nog even naar de wc en ik schrik me hier een hoedje. Wie zit er daar? Froggy, Froggy. Hallo Froggy. Zit je op je wc? Hoe ga je? Je zult lacht me net hoe niet hebben en die donker erop zitten. Heerlijk, van de moer weer lekker. Mooi. Dit gloed van de squallen. En misschien is het voor je irritant om te hebben. Maar voor mij is het hele goede herinneringen aan het klooster. Het chanten. Je kent het zo mooi, jongen haast. Leuk. Ik heb nooit eerder op squallen gehad. Maar waarschijnlijk ben ik een monniken op squallen. Leuk. Riek en ik hebben het geluk dat wij krijg het moment langs rijden dat het Tipsy Tubing is op vreed. Dit is 2 keer per week. En ze volle banden wat je lezen, ze volle soeplapjes tegen daar. Dus ze zelf helemaal dronken te zoeken.
wat een onverstaan. En de tijd die komt alweer. Er zitten binnen de jongens die het helpen. En die helpen direct al die dronken dropjes weer nou ja, op de baan en de rivier door. En dan gaan ze naar de volgende halte dreeuwen. Naar de volgende halte. En dan gaan ze weer zoeken. En speelt ze dan. En dom dan. Tot ze naar vandaag helemaal knetter besopen binnen. En dan hebben ze een leuke dag gaan. Nou, de tipsy tuben is best leuk. Of de tubens is maar. Maar de hele rambam erbij, dat hoeft voor mij net. En wat doen ze dus nou hier? Je maakt zo'n hele lijn. Maar die banden. Om de rest aan te stoppen. Zodat ze machine aan voortkennen en zodat zij voorop blijven. En ondertussen beginnen de eersten alweer in te stappen in de boot. En iedereen gaat mooi. Inclusief Hoen. Daar midden niet. Vijf minuten verder. Ze kent haast net meer horen. Oh jee, ze kennen het net meer horen. Wie is nog lang dat iedereen er is? Nou, dan hoop ik dat er bij de volgende halte in ieder geval een opvangteam is. Die hoen bleef ik nog, die denkt ik toch, ja, oh hier, dan lees eerst nog in de stien. En hier vast. Waar kan die keuze? En daar gaat de reis weer verder. Dus ik zei, tuben is best leuk. Als de goede route hebt, dan stiet ik een man iedereen wat te begeleiden, want als de andere kant om kiest, dan is het dus vast. Lang leven de Pie River. Ja. Dus krijg ik de eerste massage gaan. Ja. Hoe je dit? Ja, heerlijk. Ik ben de eerste officiële, maar ik nog een Thaise massage. Nee, doe je nou net een officiële Thaise? Ja. Want dan was het volle meer nog in hakjes en brokjes die, maar weer relaxed Thai massage. Oké. Nou ja. Maar voor een herhaling van waar? Ja, zeker. Mooi. Heel fijn.